Welkom bij Lubach, mijn naam is Arjen. We hebben een volle show vandaag. Straks Diederik over Feyenoord-Ajax. We hebben Wilders die Rob Jetten probeert te naaien. Maar we beginnen bij de oorlog in het Midden-Oosten. De beschietingen gaan door, Iran vecht nog steeds terug... en de straat van Hormuz is nog steeds geblokkeerd. Dus dat is slecht nieuws. En met de onderhandelingen tussen Trump en Iran schiet het ook niet erg op. My biggest problem is I have no idea who we're talking to... because nobody ever heard of any of these people. They're all dead. Ja, dit is nu het vaste riedeltje van Trump. Hij kan niet onderhandelen, want ze zijn allemaal dood. Nou, erg leuk gevonden, haha. Maar intussen gaat die oorlog maar door. Dus ik snap ook dat niet iedereen hierom kan lachen. Bij WNL op zondag zat bijvoorbeeld Onno Eigelsheim... de Nederlandse commandant der strijdkrachten. Dat is de hoogste Nederlandse militair. Die moet natuurlijk diplomatiek blijven. We zijn militair afhankelijk van Trump. Maar als je goed kijkt... kun je wel een beetje zien wat hij echt denkt. And now nobody wants to be a leader over there anymore. We're having a hard time. We want to talk to them and there's nobody to talk to. Hou vol, Onno, hou vol. Wat ook niet verandert, dat is Mark Rutte. Die moet nog steeds de NAVO bij elkaar houden door Trump naar de mond te praten. En hij probeert nu om een soort coalitie van landen te smeden... om Amerika te helpen in de straat van Hormuz. The good news here is that since Thursday... a group of 22 countries, most of them from NATO... coming together to implement his vision... of making sure that the Strait of Hormuz is free. De visie van Trump... Volgens mij is het vooral dat hij een teringbende heeft gemaakt... en dat hij wil dat anderen komen helpen met opruimen. En natuurlijk, iedereen snapt dat Rutte een beetje moet slijmen bij Trump... maar gisteren is hij weer een nieuwe grens overgegaan. Hij voert nu zelfs campagne voor Trump onder Amerikaanse kiezers. So the president doing this is crucial. And I've seen the polling, but I really hope the American people will be with him... because he is doing this to make the whole world safer. Jezus. Mark, de peilingen in Amerika, dit hoeft niet, hè? And I would also like to say, fuck the Democrats. Make no mistake, if you don't vote for Trump, NATO will kill you. Echt nog even, en Rutte doet zijn persconferentie zo. Hier. Lock her up. Hang Mike Pence. Een andere zorgwekkende ontwikkeling. Iran schiet niet alleen terug... ze blijken ook nog veel verder te kunnen schieten dan we dachten. There has been a new development in the US and Israel's war with Iran. Iran has launched 2 missiles at Diego Garcia. Ja, Iran zou raketten hebben afgeschoten op Diego Garcia. En ik dacht eerst, Jezus, ik weet niks van voetbal... maar je gaat toch geen raketten op spelers afvuren? Maar Diego Garcia blijkt een eilandje te zijn in de Indische Oceaan. Kijk, dit is het. Het is een gek eiland, toch? Lijkt een beetje op wat er overblijft als mijn neefje een pizza eet. Maar er is blijkbaar ook nog ruimte voor een Amerikaans-Britse legerbasis. En die raketaanval die mislukte... maar het bewijst wel hoe ver die Iraanse raketten kunnen komen. Want als ze Diego Garcia kunnen halen... dan halen ze ook Brussel, Parijs of Amsterdam. En dat is toch wel even schrikken voor Europa. Al is het ook mogelijk dat die raketten alleen maar zo ver kunnen komen... als er geen springlading in zit. En dus dan krijgen we misschien alleen maar een lege raket op ons hoofd. Hey, kunnen we die dan niet opvangen? En dan volstoppen met springstof en dan terugschieten? Wat denk je, Onno Eigelsheim? Wat denk je? Oké, sorry. Maar dus wel goed om rekening mee te houden... als we nadenken over steun aan de oorlog. Iran kan ons misschien ook raken. En intussen beginnen de aandelenbeurzen een beetje genoeg te krijgen van deze oorlog. En dus kwam Trump dit weekend ineens met een keihard ultimatum aan Iran. Hier, kijk. Trump schreef afgelopen nacht dit op zijn eigen Truth Social. Binnen 48 uur moet de straat van Hormuz open. Anders gaat de VS energiecentrales vernietigen. Te beginnen met de grootste. Ja, Trump dreigt dus om de Iraanse energiecentrales te vernietigen. De grootste eerst. Nou, even kijken. De grootste energiecentrale van Iran, dat is deze. Dat is een gigantische stuwdam. Dus dat zou vrij rampzalig zijn. Maar Iran heeft bijvoorbeeld ook een kerncentrale. Kijk, dat is deze. Ik wist niet dat alles daar op een moskee moest lijken. Maar oké. Maar goed. Als Trump echt al hun energievoorzieningen kapot gaat schieten... dan kunnen de gevolgen dus best wel groot zijn. Ook omdat Iran direct met een tegendreigement kwam. Als Trump hun energiecentrales bombardeert... dan vallen zij overal in het Midden-Oosten de energiecentrales aan... en de ontziltingsinstallaties. Daar wordt zoet water gemaakt van zeewater. Dus dan zitten de golfstaten zonder drinkwater. En dan kunnen die nog wel een tijdje uitzingen met champagne... maar het is toch best wel een serieus dreigement.
Maar goed, het ultimatum van Trump zou exact 48 uur na zijn bericht verstrijken. Oftewel 16 minuten voor 2 vannacht onze tijd. En dan moest de straat van Hormuz weer helemaal open zijn. Dus komende nacht zou best wel spannend worden. Al werd ook rekening gehouden met het TACO-scenario. Een afkorting voor Trump always chickens out. Oftewel, Trump krabbelt altijd terug. En dat taco, dat is al zo ingeburgerd dat Nederlandse radiopresentatoren het gebruiken alsof ze een snackje bestellen. Moeten we hier ons zorgen over maken? Of wordt dit een tacootje of zal het zo'n vaart niet lopen? Ja, een tacootje. Ja. En het werd ook een tacootje. Wat zeg ik? Een dikke vette burrito. Want vandaag kwam Trump opeens met weer een nieuw bericht. Helemaal in hoofdletters, zodat je hem echt hoort schreeuwen als je het leest. En hij schrijft dat het ultimatum met 5 dagen is uitgesteld. En waarom? Nou, vanwege zeer goede productieve gesprekken met Iran. Nou, op zich fijn. Wel een beetje gek trouwens. Hij zegt eerst dat iedereen dood is en nu heeft hij ineens met ze gepraat. Okay. En toen kwam ook nog dit bericht. Overigens zegt het Iraanse ministerie van Buitenlandse Zaken dat er helemaal geen directe of indirecte gesprekken met de VS zijn geweest. Dus Iran ontkent dat ze met de VS hebben gepraat. Dus of Trump liegt, maar zo ken ik hem niet, of het Iraanse regime liegt. Ja, of Trump is in een babbeltruc getrapt. Misschien even kijken of hij zijn pinpas nog heeft, zeg maar. Maar voor de beurzen maakt het allemaal niet uit, want meteen nadat Trump had gezegd ik stel de aanvallen uit, ging de olieprijs met 10% omlaag. Maar ja, alles kan morgen weer anders zijn, want de oorlog duurt voort en de straat van Hormuz is nog steeds niet open. Dus experts verwachten een crisis. We staan aan de vooravond van de grootste energiecrisis ooit. Daarvoor waarschuwt het Internationale Energieagentschap. De vooravond van de grootste energiecrisis ooit. Sowieso, als mensen de vooravond zeggen, is dat altijd slecht nieuws. Het is of een oorlog, of een pandemie, of een talkshow van BNN-Vara. In elk geval een ramp. Maar de benzine- en dieselprijzen worden nu al hoger en hoger. Hier, €3 voor een liter benzine. In Twente komt die grens akelig dichtbij. Nou, ik vind in Twente de grens altijd akelig dichtbij, maar volgens experts is dit nog niks. Als er 2 maanden lang niets verandert, men escaleert door, dan praat je over orde grootte $200 per vat. Over een benzineprijs van tussen de 3 en 4 euro. Wauw, tussen de 3 en 4 euro? Schrik ik van. Wel leuk dat Joep van het Hek een nieuwe baan heeft. 4 euro per liter, flikker toch op, man! Tanken, betalen, tanken, betalen. En omdat de prijzen hier zo hoog zijn, gaan Nederlanders nog steeds massaal goedkopere benzine hamsteren in België. Ik ben daar zelf tegen. En in Maasmechelen veroorzaakt dat hamsteren nu zelfs lange files. En dat heeft grote gevolgen, zegt de burgemeester. Er is bijvoorbeeld inderdaad een industriële kippenslachterij die dus dagelijks nieuwe kippen nodig heeft om te kunnen slachten. Dat gaat over 10.000 kippen. Dat is een heel logistiek werk, dus dat dreigt te stoppen. Oh nee, de kippenvrachtwagen staat in de file. Nu moeten de kippen lopen naar de slachterij. Of thuiswerken en dan zoomen, toch? Maar zal ik maar beginnen dan? Ja? Zoiets, ja? Tokkie, volgens mij sta je op mute. Tokkie. Ook de gasprijzen die schieten omhoog. En dat is vooral vervelend voor mensen die een nieuw energiecontract moeten afsluiten. Mensen van wie het energiecontract binnenkort afloopt, vrezen de hogere gasprijs. Iedere dag even kijken. Van hoeveel gas hebben we gebruikt? Niet zozeer stroom, want daar kan je hem heel weinig aan veranderen. Maar gas houden we iedere dag wel in de gaten. Ja, en ik moet komende week ook een nieuw energiecontract afsluiten. Het wordt veel duurder. Dus wat ik nu doe, ik laat nu mijn huis helemaal vol lopen met het goedkope gas. Heb ik alvast een voorraadje voor als het nieuwe contract ingaat. Enige nadeel is die lucht. Maar dan steek ik vanavond wel een lekker geurkaasje vooraan. Vooral in Azië zijn de gevolgen van de energiecrisis al zichtbaar. Hier in Pakistan moeten scholen dicht omdat de energie te duur is. In India moeten restaurants sluiten vanwege een gastekort. En op de Filipijnen gaan ambtenaren over op een 4-daagse werkweek. Hun hele vrijmibo's naar de Filipijnen. En in Thailand is de energiecrisis zelfs doorgedrongen tot de televisiestudio. In het tropische Thailand volgen mensen massaal het advies op om de airco uit te zetten.
ก็เลยมีมาตรการที่ตามมาครับถ้าเกิดว่าเป็นสุภาพบุรุษที่เคยสวมสูทสวมเนคไทหรือว่างานไหนที่เคยสวมสูทอยู่ก็อนุญาตให้สามารถถอดสูทได้ครับ จะได้เป็นแบบอย่างสำหรับเรื่องของการประหยัดพลังงานด้วยนะคุณผู้ชมครับ Wauw. Het is daar nu altijd diepdak donderdag. Wat? En ook in sommige Europese landen grijpt de overheid in. Spanje en Italië gaan de accijns op benzine verlagen. In Slovenië mag je nog maar 50 liter benzine per dag tanken om tanktoerisme tegen te gaan. En wat doen wij? Nou, wij doen nog niks. Nee, ons kabinet grijpt nog niet in. En ik las dat en ik kreeg ineens zo'n gevoel dat we dit al eens een keer eerder hebben meegemaakt. Dit lijkt wel corona, toch? Ja, er dreigt een wereldwijde crisis en die komt uit Azië. Als gevolg gaan er nu al scholen, bedrijven en restaurants dicht. Vervolgens waarschuwt een grote internationale organisatie... geen enkel land zal immuun zijn. En oh ja, ga vooral thuiswerken en niet de weg op. Zuid-Europa neemt al maatregelen... en in Nederland zijn de mensen massaal aan het hamsteren... maar onze regering wil nog niet ingrijpen. Jeez, ik voorspel, over een week meldt de eerste Brabander zich met symptomen van een lege tank. Wat is dat? Siewert van Liende biedt goedkope benzine aan. Dit gaat helemaal mis. Oké.